Ja, wat is het? Voor mij is het ochtend, maar voor jullie misschien iets heel anders. Nou ja, goeiedag maken we er dan van. En welkom bij het volgende vlog. En we beginnen meteen met een ontzettend dikke beuker. Een Alpina B5 met een 4,4 liter V8. Waar die gasten van Alpina een gigantische compressor en intercooler en nou ja, compleet ander motormanagement opgebouwd hebben. Het leidde tot 500 pk en een topsnelheid van meer dan 300 km per uur. Waarmee het destijds de snelste station ter wereld was. Echt een mokervette auto. Hij is al een tijdje bij ons in onderhoud. Er zit ook al een ander onderstel onder om de Alpina ervaring nog wat te perfectioneren. En nu staat hij er gewoon voor een beurtje, oplossen van wat olielekkage. De uitlaat begint slecht te worden, vooral de achterdemper. Dus daar gaan we wat herstelwerk aan verrichten. Dat is een Alpina specifiek onderdeel. Dus ik weet eigenlijk niet eens of hij nog te krijgen is. Maar als hij te krijgen is, dan is hij zeker weten gigantisch duur. Dus we gaan kijken of we dat zo goed en zo kwaad als het gaat kunnen herstellen. Hij is in principe al rot, dus je kunt er niet heel veel aan verkloten, zeg maar. Als we dat met wat laswerk weer netjes op de rit kunnen krijgen voor de komende paar jaar, is de klant daarmee geholpen. Maar dit is echt een auto. Ik zou hem zelf door zijn leeftijd niet meer durven kopen. Maar een Alpina die staat nog wel op mijn bucketlist. We gaan zigzaggend door de werkplaats heen. Maar tegenover de ene dikke station met geblazen V8 hebben we de volgende dikke station. Iets minder dikke motor. Dit is een 530. Dat volstaat zeker na een tune ook ruimschoots in zo'n auto. En deze auto hebben we al een keer helemaal nagekeken. We hebben hem helemaal in orde mogen maken. Dus hij is tweedehands aangeschaft. Alles wat eraan mankeerde mocht opgelost worden. En zelfs wat verbeteringen, zoals een nieuw stuurwiel. Dan voelt het allemaal weer fris. Maar tijdens die nakijksessie constateerden we ook dat de auto verlaagd is met verlagingssferen en andere koppelstangetjes op de hoogtesensoren achter. Daarmee kun je de luchtvering foppen. Dan gaat hij dus wat lager staan. Dat ziet er wel mooi uit, maar het rijdt maar zo. En aangezien er tegenwoordig ook voor de G31 met luchtvering een KW-set beschikbaar is en deze klant zijn zaken echt op orde wil hebben, zijn we die vandaag aan het monteren. Daarnaast gaat de zomerset er weer op, waar 2 velgen van zijn opgeknapt. Dat doen we niet zelf en regelen we ook niet in eigen beheer. Dat laten we de klant zelf organiseren. Maar op die velgen zitten 4 nieuwe Michelin-banden. En we gaan de sierstukken van de uitlaat in de bumper vervangen door de originele BMW zwarte exemplaren. Dat ziet er veel mooier uit dan die zilveren. Dit is een stuurhuis, maar dan niet een stuurhuis voor de normale sturende voorwielen, maar voor de meesturende achterras van een BMW F11. 530 diesel, een hele dikke auto, maar inmiddels met 300.000 kilometer op de klok, of meer dan 300.000 kilometer. En dan gaat er wel eens wat kapot. Zo nu, dit onderdeel. Dus daar is onze Benjamin een nieuwe onder aan het zetten. En daarvoor moet je nog best wel wat weghalen bij deze auto. Want niet alleen is hij dus voorzien van een meesturende achterras, maar ook van het zogenaamde Active Drive systeem. Dat zijn stabilisatorstangen met een hydraulische actuator waarmee die in de bocht de auto vlak kan houden door die stang
onder spanning te zetten. Kijk, ik kan hem even aanwijzen hier. Dat is deze unit. En die moet in ieder geval grotendeels aan de kant om dan weer hier bij dat elektronische stuurhuis voor de achteras te kunnen. Als die eronder zit, dan moet die ook afgesteld worden. Gewoon mechanisch. Dus er zit een mechanische stelmogelijkheid in. Hij verbindt met deze twee draagarmen. Of spoorstangen eigenlijk. En uiteraard elektronisch ook. Dus hij moet afgesteld, ingeleerd en gecalibreerd worden. Ik denk dat dat zonder de originele BMW-apparatuur überhaupt niet zou lukken. Deze Mondeo verloor koelvloeistof door een lekkende radiateur. Die is inmiddels vervangen. De auto wacht nu op eindcontrole en kan dan weer terug naar de klant. Maar wat me dan opvalt als ik naar die voorkant kijk is dit. Waarom doen mensen dit? Dan ben je gewoon een barbaar in mijn ogen als je aan de voorkant een plaathouder met reclame zet. Niet meer doen, jongens. We gaan proberen om het zo van dichtbij op beeld te krijgen. Maar dit is een set ontzettend lelijk gespoten booskijkers die op de koplampen van deze Fiesta zaten. We hebben die auto een zogenaamde einde garantiekeuring gegeven. En op basis van die keuring en de punten die we gevonden hadden, is die teruggegaan naar de verkoper. Die heeft een aantal zaken opgelost. En een aantal zaken waren geen garantie of gewoon onderhoud, die mogen wij doen. Dus we zijn nu de olie van de bak aan het verversen. We gaan de motorkantelsteun vervangen. We mochten de booskijkers eraf halen. Inclusief de lijmresten die dan op de koplamp achterblijven. Maar dit, ja, het is een beetje jaren 90 tuning. En als je dan ook nog slecht spuit, daar wordt het niet beter van. Maar een van de andere dingen die de verkopende partij heeft opgelost, dat was een lekkende klem op de Miltec uitlaat. Die zat niet goed vast. Daar lekte die wat. We gaan er even van dichtbij naar kijken. Maar eigenlijk kun je vanaf hier al zien dat dat dan weer net niet mooi is opgelost. Ik ga het aan jullie uitleggen. Bij een Miltec uitlaat zitten hele mooie klemmen voor de verbindingstukken. Ze gebruiken helaas geen roestvast staal voor de bouten, maar de klem zelf is van goede kwaliteit. Het is een mooi, compact model en sterk. Dit ziet er goed uit. Nou, één daarvan was er dus niet in orde. Die kan met montagestuk gemaakt zijn. Of om wat voor reden dan ook was die niet goed. Maar die vervangen ze dan vervolgens door dit. En dan denk ik, kom op jongens, dit ziet er toch niet uit? Tijdens het rijden met de auto viel ook op dat er wat rammelt. En ergens zit er eigenlijk nog net iets te veel beweging in het ding. Dus moeten we maar eens even kijken hoe dat dan weer opgelost moet worden. Maar zo'n klem op zo'n uitlaat, ik zou het zelf liever niet doen. We krijgen vaak de vraag, joh Joep of Karek, wat is nou een betrouwbare auto of een betrouwbare motor? En dat is best wel lastig om te zeggen bij hele jonge auto's. Deze Seat is van 2019, dus een jaar of 6 zeg maar. En als er dan grote structurele problemen met een bepaalde auto of motortype zijn, dan heb je inmiddels veel informatie. Maar na 1 of na 2 jaar weet je dat nog helemaal niet. Er kan ook eigenlijk niemand dat weten. De klacht van deze auto die doet me denken aan een andere vrachtauto met 1.5 TSI die we recent in huis hadden. De eigenaar daarvan klaagde over een bijgeluid uit zijn motor wat onder hele specifieke belasting goed te horen was. En hier is eigenlijk hetzelfde aan de hand. Vooral koud maakt de motor een tikkend geluid, maar naarmate die warm wordt blijf je dat horen. Als je het ramen open door de bebouwde kom rijdt, is het ook aanwezig. Nou, we hebben er nog geen tijd aan besteed, dus we hebben hem ontvangen, hij is naar binnen gereden. Maar we moeten nog gaan luisteren en zoeken. In zo'n geval gaan we proefrijden met koude motor, met warme motor en onder de kap luisteren. Maar het is niet altijd zo dat we op basis van zo'n geluid direct weten wat er aan de hand is. Kunnen we een aantal trucs uithalen om specifieke onderdelen uit te sluiten. Maar heel regelmatig komen we ook tot de conclusie dat we gewoon niet met zekerheid kunnen vaststellen wat er mis is met zo'n auto. Deze heeft net als die vorige het beste deel van 200.000 kilometer gelopen. Deze staat op 180 geloof ik.
Nou, hier moeten we dus nog naar kijken, maar bij die vorige hebben we uiteindelijk geadviseerd om er niets aan te doen. Op basis daarvan zei de klant alweer, ja, maar ik wil het graag opgelost hebben. Toen hebben we hem de mogelijke scenario's voorgehouden. Namelijk, we gaan hem uit elkaar halen en kijken of we een defect onderdeel vinden. Maar het kan maar zo zijn dat je uiteindelijk die halve motor uit elkaar gehaald hebt en nog geen defect gevonden hebt. Ofwel, als je het defect vindt, dan kun je het oplossen. Maar de kleppertrein van deze auto, dus de nokkenassen en de bediening daarvan, dat is één unit die alleen als geheel door VAG verkocht wordt, die ingeleerd moet worden op de auto. Het is een heel complex en extreem duur onderdeel. Een ander mogelijk scenario is dat je niks gevonden hebt. Dus dan ga je onderdelen vervangen waarvan je hoopt dat ze het probleem oplossen. Maar wat ik in zo'n geval liever adviseer, is gewoon doorrijden. En wachten of en tot het erger wordt. In sommige gevallen wordt het helemaal niet erger en wordt zo'n auto er oud mee. Als het wel erger wordt, wordt het makkelijker om de oorzaak te vinden. En in het slechtste geval ga je een motor vervangen. Dan pak je een jonge gebruikte motor van de sloop. Die is goedkoper dan het hele klepbedieningsgedeelte nieuw bij VAG. En dan kan zo'n auto ook gewoon weer door. Het voelt een beetje gek om zo iemand weer op pad te sturen. Maar ja, als je niet weet wat de patiënt mankeert, ga je hem niet zomaar opensnijden als het niet iets heel ernstigs is. Dus misschien dat we er tijdens dit vlog nog aan toekomen om naar deze auto te kijken en te luisteren. En anders zal ik proberen om een volgende keer een update over de patiënt te geven. Dit is een gekke combi hè, in onze werkplaats. Deze, die zie je hier wel meer. Is gewoon voor onderhoud in huis. Maar die is van een bestaande klant. Daar hebben we ooit al een Mailtech onder gezet. We hebben hem al een tijd in onderhoud. En nu mogen we iets doen waar ik al heel lang op wacht. We mogen zijn Milestone Chinese troepbanden vervangen voor iets fatsoenlijks. Hij krijgt weer een beurt. Hij was ook aan een nieuwe accu toe. We gaan de koplampen polijsten, APK'tje en nog wat ander klein grut. Zodat daar binnenkort lekker weer mee van de zon genoten kan worden. In onze vlogs zie je een hele hoop KW-onderstellen, remers uitlaten, luchtvering op campers, exotische of hele ingewikkelde storingen. Maar de basis van wat we doen is gewoon garagebedrijf zijn. Gespecialiseerd in BMW, Mini en VAG. En deze S5 Cabrio is dus ook, net als een hoop van het werk wat je hier ziet, voor normaal onderhoud in huis. En normaal onderhoud, dat heeft een BMW M3 soms ook nodig. Deze auto gaan we een beurt geven. Hij krijgt een paar nieuwe voorbanden, wordt uitgelijnd. Er komt een nieuwe dop op het koude deel van het koelwater. Zo. Op het koelwaterreservoir van het koudwatercircuit. En nog een paar dingetjes. Ik zou het even op moeten zoeken bij Kevin. Maar bij zo'n beurt kijken we hem natuurlijk ook na. Dus er is een grote kans dat daar ook nog wel wat aandachtspuntjes uitkomen. Die aandachtspunten die we dan vinden tijdens zo'n onderhoudsinspectie, daar gaan we eigenlijk mee om, ja, zoals de tandarts dat ook doet. Je hebt een afspraak voor onderhoud en voor controle. En als het blijkt dat je een gaatje hebt, dan moet je daar in principe op een later moment voor terugkomen. Tenzij er veiligheidsrisico's zijn. Dus als we tijdens een beurt deze voorbanden zouden aantreffen, ja, dan maken we wat extra tijd om die te vervangen. Want hier moet je eigenlijk niemand meer mee op weg sturen. De zon begint weer te schijnen en dat betekent dat het camperseizoen weer op gang komt. Afgelopen jaar hebben we ontzettend veel camperonderstellen aangepast. Nou, ik ga deze niet helemaal, ja, wel, ik ga hem wel uit de doos halen. En dit is het meest verkochte product van Carrec Technocenter. Je zou het misschien niet denken, maar het is de schokdemper met versterkte veer voor een Fiat Ducato camper. Die auto's die zijn zodra ze camper zijn, zelfs met een versterkt chassis, standaard overbeladen. Het standaard onderstel is niet sterk genoeg om een camper te dragen, waardoor die aan zowel de voor- als de achterkant van de auto nagenoeg geen veerweg heeft. Dat los je op met een setje VB coil springs. Maar omdat je de schokdemper dan toch in je handen hebt, kun je er net zo goed meteen een betere onder zetten. Namelijk een Koni Special Active. Een zogenaamde slimme schokdemper met 2 dempingsstanden. Zodat comfort en dynamiek verbeterd worden. En we verkopen dit zoveel dat we er tegenwoordig dus een heleboel van op voorraad hebben.
Zwaar, jongen, dat ding. En dan, ter afsluiting, nog dit. Zoals jullie hebben gezien in de vlogs, als je ze al een tijdje volgt, zijn we structureel aan het groeien. En daardoor heb ik ook structureel nieuw personeel nodig. En we hebben dus weer een vacature. En dit keer niet zozeer voor een monteur of een cameraman, maar eigenlijk voor iemand tussen al die functies in. Je zou het een mannetje van alles kunnen noemen. Allard is dat op dit moment voor ons. Hij wast, hij poetst, hij monteert banden, hij transporteert onderdelen. Hij doet echt van alles. En precies zo iemand, daarvan hebben we er nog eentje nodig. Dus ken je ons of volg je ons al een tijdje en ben je op zoek naar een hele leuke afwisselende baan bij misschien wel het meest bekende autobedrijf van Nederland. Dat weet ik niet zeker, maar wel het leukste in ieder geval. Neem dan vooral even contact met ons op.